Goedemorgen, beste mensen. Zondagmorgen, maar het hoeft niet per se een morgen of een middag of een avond te zijn. Het preekje kunt u altijd beluisteren, wanneer ook. Het preekje is wel van de zondag van dit jaar en dat is de 32e zondag van het jaar. Zou u naar de kerk zijn of gegaan zijn, dan is daar de feestdag van alle kerken waarvan de wijdingsdatum, begin dus, dat een kerk gewijd is, gevierd wordt. Maar uw kamer is niet gewijd en sommige grote kerken weten we wel, als van de kathedraal of andere grote kerken, maar het feest van het wijdingsfeest vieren we niet en daarom neem ik ook niet het evangelie van wat in de kerken wordt voorgelezen, maar gewoon het evangelie dat staat in de rij van de zondagen. En dat is genomen uit het Mattheüs-evangelie. We zijn hier in klooster, een oud klooster. Al meer dan 300 jaar bestaat dit klooster in Uden. Dat is van de zusters Bergittinesse, die hier meer dan 3 eeuwen geleden al naartoe kwamen, begin van de 18e eeuw. En ze waren hier in de buurt in Rosmalen al langer, maar ze moesten toen vluchten en kwamen hier in Uden, waar ze goed werden opgevangen. En de dag vandaag is het in Uden onze zusters. En wij van Uden, de Bergittinesse van Uden. Overigens, ook in het bisdom Limburg is een klooster van de Bergittinesse in Weert. Ik ga nu het preekje houden van de zondag. Een parabel, een gelijkenis. Jezus spreekt soms in gelijkenissen. Hij noemt geen namen, maar met die gelijkenissen zegt hij: wie de schoen past, trek hem aan. Kijk maar of het bij je past. Waar hoor je bij? Lees u het eerst voor. In die tijd vertelde Jezus zijn leerlingen deze gelijkenis. Het is met het rijk der hemelen als met 10 meisjes die met hun lampen uittrokken de bruidegom tegemoet. 5 van hen waren dom, de andere 5 verstandig. Want de dommen namen wel hun lampen mee, maar geen olie. De verstandigen echter namen met hun lampen tevens kruiken olie mee. En toen nu de bruidegom op zich liet wachten, dommelden zij allen in en sliepen. Maar midden in de nacht klonk er geroep: daar is de bruidegom, trek hem tegemoet. Meteen waren al de meisjes wakker en maakten hun lampen in orde. De dommen zeiden tegen de verstandigen: geef ons wat olie, want onze lampen gaan uit. Maar de verstandigen antwoordden: nee, er mocht eens niet genoeg zijn voor ons en jullie samen. Ga liever naar de verkopers en haal wat voor jezelf. Maar terwijl ze onderweg waren om te gaan kopen, kwam de bruidegom en die klaar stonden, traden met hem binnen om bruiloft te vieren. En de deur ging op slot. Later kwamen ook de andere meisjes en zeiden: Heer, Heer, doe open. Maar hij antwoordde: voorwaar, ik zeg u, ik ken u niet. Wees dus waakzaam, want gij kent dag noch uur. Jezus spreekt een gelijkenis. Hier gaat het over 10 vrouwen, 5 meisjes die worden omschreven als dom en 5 zijn verstandig. Andere keren heeft hij een gelijkenis dat alleen gaat over mannen. De evangelie is er voor allemaal. Maar deze zondag, heel bijzonder, is er een evangelie over 10 vrouwen. Vandaag gaat het over een bruiloft. Er wordt een bruiloft gevierd. En dat wordt voorbereid. Er zijn bruidsmeisjes, er zijn misschien vriendinnen, zussen van de bruid, die meehelpen om die bruiloft een goede dienst te bewijzen. Ben je erop gekleed? Bij een bruiloft is het duidelijk wie de bruid en de bruidegom zijn. Die staan helemaal in het midden. Maar kom niet, zoals Jezus ooit eens zegt, bij een bruiloft met het verkeerde kleed aan. Hij bedoelt aan, kleed je niet zo
dat alle aandacht op jou gericht is, maar op de bruid en bruidegom. Op Jezus en Maria, op Christus en zijn kerk. Pas je daarin, ga dan naar die bruiloft en doe mee. De bruidegom komt wat later. Eigenlijk komt hij altijd een beetje te laat. Als er storm op zee is, dan komt hij pas tegen de vroege ochtend. En hier moeten ze wachten en wachten, want hij komt nog niet. En dus een hele nacht, ja, dan begin je slaperig te worden. En allemaal. Maar daar gaat het niet om in het evangelie of ze in slaap vallen. Want op een gegeven moment komt de bruidegom toch. Komt de bruidegom toch. En dat horen ze. Kom, sta op, we gaan de bruidegom tegemoet. En dat betekent dat zij hun lampions, lampen, wat er ook is, kaarsen meenemen. En daar hun olielampen, zoals hier staat, meenemen om de bruidegom tegemoet te gaan. Het licht mag komen. Ook al is het midden in de nacht, als de bruidegom komt, gaat het licht aan. Als een kerk donker is en Jezus komt bij de heilige mis of bij de uitstelling, dan gaat het licht aan zoals hier. Het licht gaat aan, ze worden wakker. Ben je klaar? Want daar gaat het om. Heb je echt rekening gehouden om de bruidegom te ontvangen? Heb je echt rekening gehouden maar dat Jezus komt? En niet alleen ver weg, maar ook dichtbij. Heb je je olielampen genoeg met olie voorzien? Want anders gaat het niet. Dan heb je alleen maar een lamp, maar er brandt niks. Het evangelie zegt, degenen die daarvoor klaar waren en klaar stonden om Jezus met brandende lamp, ik zou zeggen met brandende liefde tegemoet te gaan, hij die de liefde zelf is, die zijn verstandig. De anderen zijn dom, want als Jezus komt, wat hebben ze dan in handen? Misschien zullen die mensen die dom zijn en die dan dom blijken, misschien zich heel verstandig hebben gevoeld daarvoor. Ach, kom, maak je niet zo druk. Dat komt wel goed. Nee, dat komt niet goed. Ze schuiven het een beetje weg. Dat je verantwoordelijk bent voor jezelf, voor de liefde die in je hart leeft en voor je verhouding met God. Daar ben je verantwoordelijk voor. Dan kun je niet zeggen, och, dat komt allemaal wel. Nee, zo gaat het niet. En het is ook niet zo van, laat hij maar wegblijven. Er komt toch niks van. Kijk maar, we zijn al een hele tijd bezig en er komt niks. Nee, we doen het hier, het leven, alsof dat het enige is. En dan doen we de ogen voorgoed dicht met de dood en dat is het dan. Maar dat is het niet. Want Jezus komt niet alleen in dit leven, maar gaat voorbij aan de dood. Want de liefde is groter dan de dood. Die neemt ons mee. Die neemt ons mee. Over de dood en door de dood heen. En dan kun je niet zeggen aan de andere, geef mij wat van je olie. Je kunt op een gegeven moment jezelf niet verwisselen met een ander of een stukje van een ander bij jou hebben. Dan draag je je verantwoordelijkheid en kom je voor hem. Zie hoe hij naar je ziet. Dat het hem aangaat dat jij er bent en dat het hem aangaat dat jij van hem houdt. En dat je daar staat omdat je van hem houdt. Daar gaat het mis. Daar gaat het mis. Maar hij komt, trek hem tegemoet. We hebben hier het preekje gehoord. Daar staat de schaal voor de uitstelling in deze kerk, die elke middag wordt gehouden. Misschien heeft u na het horen van de preek ook een beetje honger om de bruidegom tegemoet te gaan en de communie een keer te ontvangen als dat gaat bij u. Kom, hoor naar de bruidegom. Hij komt, wees erop bereid. Hij neemt u graag op met zijn allerheiligst hart. Op voorspraak van Maria, de toevlucht van ons allen. Amen.